Ze zijn binnen bezig met de briefing. Oh. Hij kwam correct wat te letten aan. Dus nog gauw een briefing en dan de stritten op. De politicus is hier om het imago van de partij te verbeteren. En dat is zo'n de laatste peilingen bot nedig. Want al op 13 november binnen de verkiezings vanwege de werindeling. Diederik Samson? Ja, nou nee, dat is wel grappig. Dat zei de laatste tijd, zegt iedereen dat tegen mij. Er is iets misgegaan met mij. Diederik Samson. De PvdA-leider geeft mij plaatselijke politici de dwarnbidel. En dan gaat het om heel orenproblemen als de JSF. Ja, sommige mensen die zwart werken en die krijgen alles wat... Nee. Sommige mensen die zwart werken en krijgen alles. Er wordt heel veel gefuseerd. Het wordt allemaal groter en logger gemaakt. En dat heb je in Amerika ook gezien dat men dat deed. Het is een golfbeweging. En dan valt alles weer plat. Dus ik maak me een ernstig zorgen. Wij willen juist, want die fusies van de afgelopen jaren... die dus toch Mea Vita hebben geleid en alles wat daarbij hoort... die enorme grote clubs die dan om kunnen vallen. Wij wilden juist nu zorgen dat we weer wat kleiner... Stemmen jullie nu ook Partij van de Arbeid na dit gesprek met Samson? Nou, ik kan het overwegen. Ik ga het overwegen. Want u stemde niet, hè? Nee. Als het hij wat waar maakt, dan wel. Maar anders wilde ze. Rusland vroeger had, zeg maar. Wat vind je ervan dat hij bij jou even wel komt om te vragen wat er libbert? Heel goed, zoals ze vaker dan maten. Je hebt een aantal mensen gesproken, een heel soort zwargen in zo de toekomst. Heb je toch het idee dat je nou wat van die zwargen voortnemen kunnen? Niet morgen. Dat is ook de onmacht die ik aan de deur voel. Maar die is ook heel gezond voor een politicus. Om eens te voelen dat het niet in één keer opgelost kan worden. En dat je die zorgen van mensen niet zomaar weg kunt nemen. Dat het hard werken is. En dat wij nog een aantal dingen moeten doen. En deze mensen hier in deze straat daarvan moeten overtuigen. Om die zorgen om de toekomst met optimisme tegemoet te kunnen zien. Ja, tijd zit erop.